De Albert Heijn XL aan de Sint-Jacobslaan in Nijmegen krijgt een make-over. De winkel krijgt er in totaal zo'n 700 vierkante meter bij. In 1971 opende de Miro er de deuren. Die extra grote winkel, toen al van moederbedrijf Ahold, was voor toenmalige begrippen een zeer vernieuwende hypermarkt met een enorm assortiment. Met een parkeerdek en een tankstation was de winkel een opvallende speler in de hele stad. Halverwege de jaren 80 kwam een Albert Heijn filiaal ervoor in de plaats. Later uitgebreid tot een XL-versie. Het plan is om in mei of in juni met de verbouwing te beginnen. Die is zo ingrijpend dat de winkel een aantal weken dicht is.